In Zeist-Dorpen binnen de gemeente Dantemenieuw kon inwoners dit weekend haar oude kriesbeam inleveren bij speciale inzamelpunten. Ook in Verwalden waar de sneeuw weer volop gebruik maken van deze jaarlijkse actie. Het is een actie met dorpsbelangen en lokale vrijwilligers. Ze zamelen kerstbomen in. En de kinderen kunnen een loodje krijgen en ook een waardebon die ze kunnen inleveren bij een paar winkels hier in de gemeente. En ze kunnen ook een bon van €25 winnen. Onder de hand van deze actie wil de gemeente voorkomen dat alle bijen bij het greenafval te lonen komen en kunnen ze op deze wijze apart verwerken worden. Alle bijen met nog een wattel, die krijgen een mooi plakje in Verwalden. Volgende keer een keer weer ophellen. Ja, weet je hem nog precies van waar deze is? Nou, dat moet ze zelf onthouden, hè? En dan steerde er maar. Dat is een mooi ritje. Het is weer Safir, hè. In januari gaat het eruit, dus, en dan brengen we meer heen. En ik dacht, ik moet het net in de auto hebben, ik doe het even achter op de fiets dragen. Gisteren heeft de vrouw het opruimd. Ja. Jammer? Nee hoor. Nee, na 3 weken is het wel weer goed. Ja. Ik hoop dat je nog een mooie prijs bent, Helly kennen. Nou ja, die is €25, dat valt wel mee. Dus ja, nee, dat komt helemaal goed, joh.